Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. U ziet een hele bijzondere vrouw in beeld zitten. Want er zijn momenten die een leven in 1 seconde veranderen. Voor mevrouw Rut Lichtveld begon trauma op een dag die nooit bedoeld was om geschiedenis te schrijven. Toen het gebeurde keek iedereen, maar wanneer de aandacht verdwijnt blijft het echte werk pas beginnen. Vandaag praten we niet alleen over wat er gebeurde, maar over hoe je met leeft wat blij. Goeiedag mevrouw Rut Lichtveld. Welkom in ons programma. Het is niet zo lang geleden, het is een jaar geleden, een plusjaartje geleden, dat er iets ergs u is overkomen in uw huis. Kunt u daarover vertellen? Nou, het was om precies te zijn, was het op 18 oktober. Het was in de middaguren, ik was bezig op mijn erf. En ik zag een jongeman op straat in mijn vuilniszak bezig zijn. En ik vroeg hem wat hij daar deed. Hij zei, ik zoek eten. Toen zei ik, doe die zak dicht. Want ik denk, ik heb zelf ook kinderen en ook zonen. Ik zeg, ik maak wel iets te eten voor je. Je waant jezelf veilig, want je poort is op slot. Die jongen staat op straat. Ik sta in mijn keuken met de deur open. Sta ik 2 boterhammen te maken. En in één keer stond hij achter me. Met de houwer. En begon me in mijn gezicht te bewerken met die houwer. En zijn eerste woorden waren, als je Hindoestaan was, had ik je gelijk vermoord. Ik zeg, meneer, waarom zo'n haat? Ik zeg, ik snap het niet. Ik zeg, ik ben altijd goed voor ieder. Ik zeg, zwervers, maakt niet uit wie. Ik zeg, kijk, ik maak brood voor je heel netjes. Nou, dat interesseerde hem niet, het eten niet, hij wou geld hebben. Ik zeg, nou, dan gaan we naar mijn kamer. Ik zeg, daar heb ik mijn portemonnee. Hij zei, ja, ik wil 500 SRD. Ik zei, je mag alles hebben. Ik had 1200 SRD ongeveer in mijn portemonnee. Ik zei, hier alles. Je mag ook mijn telefoons hebben. Hij zei, oké. Hij heeft je portemonnee genomen, de telefoons genomen. En nu wil ik goud. Ik zeg, ja, maar dat heb ik niet. Ik zeg, ik heb alleen nepsieraden. Ja. Ik hou van mijn nepsieraden, zoals je ziet. Ja, blink blink. Gelukkig 3 boxen met nepsieraden. Ik heb het aan hem gegeven. Hij zegt, die wil ik ook hebben. Terwijl hij erin aan het graaien was. Ik ben gelovig opgevoed, dus ik ging in gebed en ik vroeg onze lieve Heer. Ik zei, ik wil deze man niet vermoorden, maar ik weet dat ik wat moet doen. Want hij bleef maar herhalen. Iedere keer keek hij om en zei hij tegen me, je kan zeggen wat je wil, je kan doen wat je wil, ik ga je toch vermoorden. Nou, als iemand dat een paar keren zegt, dan weet je dat het menens is en dan ga je niet zitten wachten, tenminste ik niet. Ik had gelukkig zelf ook een houwer achter mijn bed, dus ik heb dat gepakt en ik heb hem achter op zijn hoofd, heb ik hem een kapwond gegeven, waardoor zijn bloed in mijn kamer begon te spuiten en ik de kans gevonden heb om naar buiten te hollen, om hulp te roepen. Helaas, mijn buren hebben het niet gehoord. Er waren een paar passanten, 3 zijn gestopt voor de deur, maar toen was het leed eigenlijk al geschied. Want hij kwam buiten en hij begon op los te kappen. Ik heb op mijn hoofd hier, in het midden heb ik 3 kapwonden. Hier, mijn hoofd was helemaal open, mijn oren gekapt, mijn tanden gekapt, mijn borst, mijn rug, noem maar op. Mijn arm is gebroken,
Mijn pols was doorgesneden. Mijn vingerkootje ben ik kwijt. En kijk maar naar mijn handen hoe ze eruit zien. Maar dit is goed. Klinkt raar, maar het is goed. Waarom zegt u dat? Ik zeg dat het goed is, omdat ik niet meer kijk naar wat ik niet kan. Niet meer kan, maar ik kijk naar wat ik wel kan. Ik wil de duivel niet zoveel kracht geven en zoveel macht geven over mij. Ik ben blij dat ik die handen weer kan gebruiken, al zijn het maar van elke hand 2 vingers. Ja. Maar ik doe mijn ding, ik doe mijn best. Wat ik niet kan, vraag ik om hulp en krijg ik hulp voor. Ja. Want het is natuurlijk hartstikke erg wat er is gebeurd die dag. En ik heb ook begrepen dat die man is opgepakt. Jawel. Die man was een drugsverslaafd, geestelijk gestoord. Wat? Ze zeggen dat hij geestelijk gestoord is, maar dat gaat er bij mij niet in. Want als ik hoor wat hij daarna allemaal gedaan heeft, dan ga ik ervan uit dat je met voorbedachte raden uit huis bent gegaan dat je iemand gaat vermoorden. Want hij heeft schone kleren meegenomen. Hij is 2 huizen verder, waar dit gebeurd is, aan de 2 kinderen weg, heeft hij zich omgekleed, die bebloede kleren uitgedaan. Hij heeft zijn hoofd verbonden en toen pas is hij verder gegaan. Ja? Dus dan weet je heel goed waar je mee bezig bent. Ja. En als ik het zo mag geloven wat zijn buren gezegd hebben, ja, is dat hij 's ochtends al opstond en al heel raar uit zijn ogen keek. En bepaalde uitspraken gedaan heeft waarvan ik me niet meer kan herinneren wat ze me verteld hebben, maar het is voor mij niet relevant. Ja? Maar het feit dat ik van de politie mocht horen dat hij al 2 moorden gepleegd heeft en dat men nooit harde bewijzen had dat hij ze gepleegd had, dat was voor mij voldoende om deze man te betitelen als een seriemoordenaar. Ja? Ja. Want ook dat hij steeds tegen me zei, katak sai wani, kadu sai wani toch mokier. En hij vroeg op een bepaald moment ook waar mijn kinderen waren. Heb ik ook gezegd, mijn kinderen wonen hier niet. Toen zei hij, gelukkig gewoon nosomi bekir in dat toe. Dus deze jongeman is tot alles toe in staat. Ja? Ik snap niet dat ze zulke mensen op vrije voeten laten. Hij was zogenaamd op proefverlof. Nou geloof me, laten jullie hem nog een keer los. En hij zal heel wat slachtoffers achterlaten. En ik hoop niet dat het een van jullie is die nu naar dit programma kijkt. Ja, dat is wel heftig hoor. Dat is ook heel heftig. Want als mensen zo naar u kijken, bent u een beeld, mooie vrouw. Maar u heeft toch uw gezegende leeftijd, als ik het zo mag noemen. Zeker weten. En dat betekent dat is, want in de nieuwsartikelen die je dan leest, zie je ook van een 71-jarige vrouw is aangevallen in haar eigen huis. Maar als ik dan zo kijk en voor u zie, dan komt u helemaal niet als 71 over. Ik was toen 72 hoor, correctie. En Oké. ik ben inmiddels 73. Oké, kijk En eens ik aan. ben trots op mijn leeftijd. En ik heb altijd gezegd, ik hou van verschillende talen praten. One monkey, don't steal no show. Oké, Ja? hele goede instelling, want je heeft zoveel eigenlijk afgelopen jaar meegemaakt. En ik ben u vaker tegengekomen, we hebben gesproken en ik vind dat u eigenlijk zo licht in het leven staat na die hele voorval. Dus ik dacht van, mijn god, ik wil echt een gesprek met u, want ook al staat u zo positief in het leven, is er toch wel iets veranderd. Wanneer merkt u echt van, oké, er is iets veranderd in mijn leven? Bij simpele dingen. Dingen die ik met mijn fijne motoriek moet doen. Zoals als ik wat laat vallen. De grijpfunctie. Ja? Kijk, grijpfunctie. Ik kan mijn handen, ik kan geen vuist maken. Ja? Deze kan ik wel die vuist maken, maar ik kan maar 2 vingers gebruiken. Ja? Ja. Maar I don't give up easy. Ik ga gewoon door.
Yes. En ik zoek methodes. Ik heb hulpmiddelen aangeschaft. Ja, want u praat over uw handen. Wat de mensen niet weten is dat eigenlijk ze uw pezen hebben verplaatst. En dat eigenlijk waren ze niet meer bruikbaar. Nee, toen ik moet ook bij vertellen, mijn kinderen zijn gekomen en er is een actie opgestart om geld op te halen om mij naar Nederland te sturen voor operaties en revalidatie. Maar voordat ik daar aankwam en voordat er een plaats was in het ziekenhuis voor mijn operaties, was het inmiddels al 10 december. Men heeft de pezen, deze pezen waren niet meer bruikbaar. Ja? Als je mijn hand zat in de brace, deze, en deze zat in het gips. Als je dit eraf haalde, viel mijn hand helemaal hier naartoe. Ja, hand en pols. Dus ik had 2 handen waar ik absoluut niks mee kon. Juist. Ja. Men heeft de pezen van hier boven door moeten trekken. Zodat ik toch die hand een beetje kan gebruiken. Juist. Zoals je ook kunt zien, mijn pols was bijna helemaal doorgesneden. Ja. Ja. Dit hebben ze ook opnieuw moeten opereren en goed zetten. Deze hand, de zenuwen, zijn beschadigd. Waardoor ik nou 2 keer op mijn vingers heb. Zo. Maar ook dat hebben ze hun best gedaan, ja, om het operatief te veranderen. Die breuk in mijn hand was zo'n veelzijdige breuk, dat toen ik in Nederland aankwam en ik eindelijk geopereerd kon worden, begon het alweer aan elkaar aan te groeien. Maar niet op de normale manier of op de juiste manier. Dus ze hebben het ook weer moeten breken en dan nu met schroeven vast moeten zetten. Dus ik ben nou eigenlijk een beetje Iron Woman, want er zitten heel wat schroeven in mijn lichaam. Ja, het is altijd positief, hè? Maar ik ben blij, want ik kan beide handen gebruiken. Ja. En mijn benen functioneren en de rest functioneren helemaal nog. Ja. Mijn hersenen vooral. Ja, dat is belangrijk. Ja, dat is ook belangrijk. Want het is inmiddels al toch een jaar geleden. Ja. En in het begin, ja, ik ben naar Nederland geweest, er was veel aandacht. Maar op een gegeven moment valt het allemaal een beetje weg. En hoe ga je daarmee om? Gewoon door te bidden en geen zelfmedelijden te hebben. Geen zelfmedelijden, want ik zat over het verhaal na te denken en ik dacht van, als ik het was, ik zou elke dag huilen en ik zou niemand meer vertrouwen. Hoe doet u dat? Hoe gaat u dagelijks door het leven? Gewoon. Ieder zegt hetzelfde. Maar je hoeft me niet te geloven. Ik heb niet 1 dag gehuild om wat is overkomen. Ja. Ik heb God gedankt dat ik nog leefde. Dat was het eerste gebed. En dat hij degene is die me de kracht heeft gegeven. Want de doktoren hadden me al opgegeven. Ja. Die hadden al aan mijn familie gezegd van, bel de kinderen maar, want we denken niet dat ze het gaat halen. Jeetje. En op dat moment maakte ik mijn ogen open en toen zei ik ben geen slachtoffer. Zo. Ik ben een overleveraar. Ja. Zoals Michael Jackson het zei, I'm a lover and not a fighter. Maar ik ben allebei, een lover en een fighter. I don't give up. Ja? Nee, ja. Ik heb ook aan die doktoren gezegd, of die specialisten, chirurgen die rondom mijn bed stonden gezegd, vanaf vandaag heet ik geen Rut Lichtveld meer, maar heet ik Fighting Spirit naar mijn Indiaanse voorouders. Ja. Ja? Ja. En ik Want weet, u voelde de kracht. Ja. Kunt u dat een beetje uitleggen, de kracht van... het is innerlijke kracht. Het is het feit van niet zo dood willen gaan. Dat had ik vanaf het moment dat het gebeurde. Dat ik constant tot God sprak van, ik wil niet dat mijn kinderen me op zo'n manier moeten begraven. Ik wil deze trauma niet voor mijn kinderen achterlaten. Ja? Ja. Ik wil op een natuurlijke wijze mijn ogen sluiten.
dat mijn kinderen ook op een normale manier afscheid van me kunnen nemen. Want wanneer iemand zo toegetakeld is het vaak dat de kist ook niet meer open mag. Ja? Maar ik ben blij dat mijn kinderen me nog zo hebben mogen meemaken. Die moeder met die vechtersmentaliteit hebben kunnen herkennen. Mijn jongste zoon zei ook tegen me, hij zegt, mama, weet u wat ik zo mooi vond? Toen ik de beelden zag, dat ik zag dat u uw Bijbel bij u had. Ik zei, ja, die heb ik op mijn schoot gezet. Ik zeg, wel, men kan zeggen dat de Bijbel 80 keren is overgeschreven. Ik zeg, dat is ook zo. Ik zeg, maar er zit toch nog heel veel kracht in. En het is nog steeds een heilig boek. Ja. Ik zeg, en als je je vertrouwen op onze scheppers hebt, dan moet je ook 100% voldoen. Van ik kom hier weer uit. Ik ga gewoon door. Ja? Mijn littekens, ben er trots op. Ja? Want die laten alleen maar zien dat ik een vechtersbaas ben. Ja, want u heeft teruggevochten. Jawel. Jawel. U heeft teruggevochten. En alleen eigenlijk met het gedachte van, ik wil niet zo gaan. Ja, precies. En mijn kinderen zeggen ook tegen me, wat ze niet snappen is dat ik en meerdere mensen, van waarom heb je niet doorgekapt, waarom heb je niet vermoord? Ik zeg nee, het was niet mijn bedoeling om hem te vermoorden. En wat ik ook graag wil zeggen voor ik het vergeet, deze jongen Steve, ik heb je allang vergeven. Ik bid God voor je, dat je voordat jouw einde komt, dat je tot 1 keer komt en in het reinen komt met God. Want dit wat je gedaan hebt, is duivels. Normale mensen doen dit elkaar niet aan. Want u zei net ook in het begin van die verhaal van, toen hij daar zo bezig was, was dat geen mens meer. Had u het gevoel dat hij bezeten was op dat moment? Nou, niet echt bezeten was, maar kijk, het moment dat iemand een aantal keren aan jou zegt dat je kan zeggen wat je wil, hoe wat je wil, ga je vermoorden. Ik heb documentaires gezien, ik heb films gezien. Dan weet je gewoon van, deze man gaat niet weg voordat hij je vermoord heeft. Dus je moet wat doen. Ja. En mezelf kennende, want ik kan behoorlijk agressief zijn, had ik deze man op het moment met die houwer in mijn hand, had ik door kunnen kappen. Ja? Ja. Maar ook God wou dat niet hebben. Ja. Misschien moet hij nog een kans krijgen om in het reinen te komen met zichzelf. Ja? In elk geval, ik hoop dat mensen kracht kunnen putten uit mijn verhaal. En ervan doordrongen mogen raken dat je niet zo makkelijk moet opgeven. Ja. Ja? Blijf vechten, wat voor situatie je ook in terecht komt. Want het leven is zo mooi. En iedere dag vraag ik onze lieve Heer, mag ik nog een beetje blijven? Ja? Ja, het leven is mooi, hè? Want ik wil voor de medemens wat betekenen. Ja. Ik wil mijn verhaal kunnen vertellen. Ik zou het liefst bij Steve Harvey willen zitten op de bank. Ja? Ja, maar is dit Echt de hele wereld een Ja. verhaal horen. Ja, ik hoop wel dat genoeg mensen kijken naar Kulturu TV natuurlijk. Maar niet zoveel als de Steve Harvey Show, maar Nee, goed. ik wil u niet tekort doen hoor. Nee, absoluut nee. niet. Maar ik bedoel maar, Ja. sommige mensen hebben zoiets dat je er nog over kunt praten. Ja. En anders zeg ik zo gek worden. Net wat je zei, ik zou elke dag huilen. Ja. Ja, want er is hier veel overkomen. Kijk, tanden weg, handen niet meer gebruiken, afhankelijk zijn van mensen. Dat is vreselijk. Ja, en je hebt daarvoor, het is niet dat je een ziekte hebt gehad of je was gewoon vrij en blij. Je kon alles doen en van de een op de ander moment. Ja. Was ik afhankelijk. Ja, Ik kon mijn eigen tanden niet poetsen, ik kon mezelf niet verschonen, ik kon niks. juist. Ik En- moest gevoed worden, want mijn mond lag ook open. Kijk daar. Ja? Ja. Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Bega doti ano sheng Na tampum fui ala Is niet makkelijk, toch?
Want kijk, als je leven moet gaan vergelijken naar voor het gebeuren en na het gebeuren, toch? Wat is zeg maar, waar merk je eigenlijk aan dat er echt iets in jouw leven is gebeurd? Van waar hou je rekening nu mee vandaag aan de dag? Ja, weet je, je hebt natuurlijk je beperkingen, maar ik leer omgaan met de dingen die ik niet kan. Ja? Het heeft geen zin om bijvoorbeeld boos te worden dat je iets niet kan. Ja. Waar ik boos op word, is wanneer ik afhankelijk ben. Wanneer ik hulp nodig heb. Dat maakt me soms boos. Maar ik zet het ook gauw weer aan de kant. Weet je? Omdat het totaal geen zin heeft. Is hetzelfde als de hele dag huilen en zielig zijn. Je bereikt er niks mee, je verzwakt alleen jezelf mee. Ja. De beste manier om door te gaan is om tegen jezelf te zeggen van kom op meid, je kan het. Gewoon doorgaan. Ja? Ja. En als mensen je zo niet willen accepteren, jammer dan. Er zijn genoeg anderen die me wel accepteren. Ik heb mensen leren kennen die me zoveel liefde hebben getoond. Als ik kijk naar de donateurs, mensen die ik nooit heb ontmoet, ja, die gul hebben gegeven, waardoor ik vandaag mijn handen weer kan gebruiken. Ja. Dat zijn de momenten dat ik tranen heb gelaten, uit dankbaarheid. Ja. Van hoe kan iemand die me nooit gezien heeft en nooit gekend heeft, zoveel geld schenken. En dan zie je dat er nog steeds goedheid zit in de mens. Ja. Ja? En daar ben ik zo blij om. Niet de hele wereld is slecht. Nee, gelukkig niet. Nee, maar nu zo zeg maar een jaar daarna, eigenlijk is het herstel nog steeds gaande, neem ik aan. Jawel. En hoe doet u dat alleen? Ja. Kinderlijke kracht nogmaals. En kracht van de Almachtige. Ja. Ja. Maar is het zwaar? Ik vind het meevallen. Nee, wat ik zeg, het zijn maar die spaarzame momenten dat je dan boos wordt dat je iets niet kan. Maar dan zeg ik tegen mezelf van je gaat dan geen zelfmedelijden krijgen. Hè? Ja. Je gaat net zo lang door tot je het wel kan. Ja? Juist. Want u vertelde, u kon eerst uw schoenen niet zelf aantrekken, maar nu lukt het wel. Ja. En waar krijgt u dan die kracht? Waar haalt u die kracht vandaan? Kijk, u zegt de schepper maar wat ik bij u merk, heeft in het begin van uw verhaal gezegd, ik wil niet zo gaan, ik wil niet dat mijn kinderen me zo zien. Ik had dit kunnen doen, maar u heeft tijdens het hele gebeuren, tijdens de hele casus, bent u toch bewust geweest. Ik denk dat dat een van de dingen is dat u heeft gered ook. En dus het zeggen van, kijk, natuurlijk is God. En God is altijd op de eerste plaats. Maar er is ook een stukje eigen ik. Jawel. Ik ben altijd een vechtersbaas geweest. Juist. Ja. Ik ben van kinds af aan een vechtersbaas geweest. Ik heb heel wat klappen gehad in mijn leven. Ik heb heel wat moeten meemaken. Maar ik heb altijd geleerd door blijven gaan. Ik had een sterke vader en een sterke moeder. Ook is mijn vader overleden toen ik 8 jaar was. Maar hij heeft zoveel kracht in mij gepompt. Met de woorden en de wijsheden die hij me heeft bijgebracht. En mijn moeder was ook een goed voorbeeld. Van 8 kinderen grootbrengen in er eentje. Ja? Mijn moeder was in tegenstelling tot ik een hele grote, Creoolse mix vrouw. En mijn vader was wel een kleine man. Maar hij had die vechtersmentaliteit. Hij was echt een vechter, was hij. Trouwens, ik heb van mijn moeder ook vernomen hoor, dat ze ook een vechtersbaas was. Maar als kind vertelde ze ons dat niet, dat heeft ze me pas later verteld. Okay. Van mijn vader heb ik meegemaakt. Okay. Ja. Dat hij het altijd opnam voor zwakkeren.
Ja? En dat heb ik ook altijd gehad. En daarom vind ik het eigenlijk zo gemeen en zo cru, omdat ik altijd iemand ben geweest als ik een zwerver op straat tegenkwam. Als ik brood at of wat dan ook, of ik had niks, ik gaf hem mijn brood of ik zei kom ik ga iets voor je kopen om te eten. Ik heb altijd aan één ding gedacht, het had mijn kind of mijn neef of mijn familie kunnen zijn. En stel dat jij het zelf was, zou ik die fijn vinden als iemand je een hand bereikte. Maar ik zeg eerlijk, nu ben ik veranderd. Niemand hoeft me op straat wat te vragen. Laatst sprak een heer me ook aan, ik was net geld gaan halen. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Ik heb hem geen antwoord gegeven, hij bleef achter me lopen. En ik liep stuggen door. Ik ben nu doof, blind en noem maar op. Dat is wel iets wat het heeft veranderd. Ja. Niet meer zo ik open. Ik hoef niks meer te horen, want ik bedoel, als ik ga horen of luisteren naar wat je zegt, ben ik bang dat ik misschien harde woorden ga gebruiken. En die persoon verdient het misschien helemaal niet, maar het heeft gewoon te maken met het gebeurde. Juist. Dus om mezelf en de persoon in bescherming te nemen, heb ik zoiets van, ik doe gewoon alsof ik je niet hoor en ik je niet zie, is beter. En na het hele gebeuren heeft u een of andere hulp gekregen. Is dat het slachtofferhulp? U bent naar Nederland gegaan natuurlijk. Ja, maar... ik heb nooit slachtofferhulp gehad. Nee. Ik heb ook niet naar wel thuiszorg. Ja, hier in Suriname? Nee, in Nederland. Oké. Ja. En hier in Suriname ook. Maar gewoon eigen mensen. Iemand die mij verzorgd had op het moment dat dit gebeurd was. Ja. Die mevrouw, die heeft voor mij gezorgd tot nu toe. Maar dan kunt u ook, want kijk, ik interview u nu, we praten met elkaar. Maar er zijn altijd wel wat diepere gevoelens. Kunt u die wel kwijt? Is het... Ik kan over alles praten. Maar denkt u dat slachtofferhulp belangrijk is? Is heel erg belangrijk. Ik heb een nicht in Nederland waarvan de dochter ook van de een op het andere moment vermoord is geworden. En ze heeft heel veel steun eraan gehad. Ja. Want kijk, het gesprek gaat over, we hebben het niet echt benoemd, maar het gaat over trauma. Ze heeft er echt een trauma meegemaakt. En de afgelopen week, 2 weken, dan komen wij in het drama. Dan moeder, stiefmoeder, steekt zoontje neer. Dat zijn allemaal mensen die met trauma's te maken krijgen. En ik zei het al in het begin van het gesprek, ik vind u zo'n lichte persoon, zo'n positief, u staat zo positief in het leven. Wat zou u aan de nabestaanden van die mensen of mensen zelf kunnen meegeven die in een of andere situatie zitten van... Want daarom ging ik er zo in, ik ben zo positief, waar put u die kracht uit? Want ik denk dat heel veel mensen dat kunnen gebruiken. Ik denk dat elk geval anders is. Ja? Want ik ga u eerlijk vertellen, als mijn kind vermoord was, weet ik ook niet als ik hier met al mijn zinnen bij elkaar had gezeten. Ik denk dat ik ook helemaal door het dolle zou gaan. Ik dank God. Ik heb dat nooit meegemaakt en ik hoop het ook nooit mee te maken. Maar het belangrijkste in het leven is wat voor situatie je meemaakt, is om erbij stil te staan dat er altijd iemand anders op de wereld is die erger heeft meegemaakt. Ook al is het op dat moment voor jou niet relevant. Ja? En je ervan bewust te zijn dat er een groter plaatje is. Er is alles wat er in het leven gebeurt, is er een reden voor. Je kunt het op dit moment misschien niet invullen en zelf niet begrijpen.
Maar er is één ding wat ik ook aan ieder wil meegeven. Want de meeste mensen maken zich daar schuldig aan. Waarom ik? Ik heb dat nog nooit gezegd. En ik weiger ook dat te zeggen. Om de dood eenvoudige reden. Het moment dat je zegt waarom ik, dan stel je jezelf boven een ander. Ik ben niet meer en ook niet minder dan een ander. Ik dank God juist van, ik ben u dankbaar dat ik het heb meegemaakt. Ik ben blij dat u mij heeft uitgekozen. Want iemand die ouder en zwakker was als ik, had dit nooit kunnen overleven. Een jonger iemand die was voor het leven getraumatiseerd geweest, gek geworden, noem maar op. Ja? En ik weet zeker dat u een plan heeft met mij. Probeer die dingen tegen jezelf te zeggen. Van God, u wil geschieden. Ik weet niet waarom u dit heeft laten gebeuren. Maar vroeg of laat zal ik erachter komen. Ja? En voor je gaat slapen, want dat heb ik vanaf in het ziekenhuis gedaan, is vragen om die beelden niet mee te nemen in mijn slaap. En ik heb ze ook nooit meegenomen. Ik heb nog nooit een nachtmerrie gehad. Huilend of gillend wakker worden. Nog nooit. Ja? Dat is de innerlijke kracht. Wij mensen zijn sterker dan we beseffen. Hè? Ja, ik luister naar u. Ja. Nee, het zijn dingen die je niet worden geleerd. Het is iets wat iemand je kan vertellen uit ervaring. En dan ben ik ook echt blij dat we dit gesprek hebben. Omdat het zoveel mensen kan helpen. Want meestal weet je niet hoe je met een situatie kan omgaan. Omdat je het gewoon nog nooit hebt meegemaakt. Er staat nergens geschreven in boeken. Nee. Maar dit zijn wel mooie tips. Ja, en daarom is het zo makkelijk voor mensen. Die mensen worden boos. Als ik het was, hoor ik zo vaak. Ik denk van jongens, als ik het was, heb ik ook vaak aangedacht. Maar je kunt je niet in mijn situatie verplaatsen, want het is een momentopname. Ja? Deze vrouw die hier zit, die vechtersbaas zoals ze iedereen kennen. Ja? Die had met die houden deze man ook in stukken kunnen hakken. Ja? Want zoveel boosheid heb ik in me. Maar ik heb het niet gedaan. Ja. Ook daar is er een reden voor. God was bij me. De duivel en God lopen niet hand in hand, maar lopen naast elkaar. En mensen zeggen vaak, er is geen God. Maar hij is er hoor. Hij is er 100%. Ik kan je vertellen. Ja, nee. Hij is er. Heel mooi, heel mooi. Dan denk ik dat we gaan afsluiten dit gesprek. Ik ben heel dankbaar dat u dit met ons wilde delen. En we blijven u volgen. Ik hoop dat de kijkers heel veel kracht uitputten. Ja. En ik zal het wel horen. Ja, want ik zal mensen tegenkomen. Ja. Die me zullen vertellen. Van mevrouw Lichtveld heb ik een verhaal gezien. Ja. En ik ben blij dat ik dit kan doen voor mijn Suriname. Ik hou van Suriname. Mikumba Teberjaso. En niemand haalt me uit Suriname. Daar wil ik mee zijn. Ja. Ik wil hier begraven worden. Nee. Nee, heel mooi. Dus dat heeft u mogen horen van mevrouw Lichtveld. Ze staat gewoon positief in het leven en haalt de kracht en put de kracht uit haarzelf en natuurlijk de eerste God. En we bedanken haar voor het delen van haar verhaal. We sluiten af. Ik ben Natasja Conrad. Tot de volgende keer.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com voor de generation them.